Boeren willen massaal waterbassins aanleggen in Zeeland. Waterbuffers zijn nodig voor droogte en nachtvorst. En verder in deze Zeeland nu. Ziekenhuisopnames weer naar recordhoogte. Op je 40ste terug de schoolbanken in. Goedenavond. Zoetwater is essentieel voor fruittelers. Niet alleen in tijden van droogte, maar ook om schade door nachtvorst te voorkomen. Maar dat zoete water, dat is een probleem in Zeeland. Op de meeste plekken is het niet beschikbaar. En dus bouwen steeds meer telers zelf een waterbassin op hun terrein. Een investering die ze makkelijk terugverdienen. De laatste jaren hebben we 3 keer gehad dat eigenlijk de oogst gereduceerd werd door de nachtvorst. En dat zorgde bij Rien van Hekken uit Oude Landen voor 30% minder fruit aan zijn bomen. En dus minder inkomsten. Dat nachtvorst een steeds groter probleem wordt voor fruittelers komt door de klimaatverandering. De bloei van de peren en de appels is eigenlijk 3 weken vervroegd wanneer ik het vergelijk met de jaren 70, 80. En doordat eigenlijk het klimaat zich verlegd heeft, hebben we geen harde, strenge winters meer en vriest het vaak in het voorjaar. Dus toen hebben wij gedacht, wat is daar nou tegen te doen? Nou, dat is maar één goed middel, dat is beregening. En dus besloot Van Hekken zelf een waterbassin te bouwen, want zoetwater is schaars in de provincie. Eigenlijk kan je wel zeggen dat ongeveer 80% van het grondoppervlakte eigenlijk geen goede zoetwatervoorziening heeft in Zeeland. Dus we moeten het eigenlijk voornamelijk doen met wat er uit de lucht valt en wat er in de bodem zit. Het regenwater en het rivierwater, dat hebben wij nog steeds voor niks. En in Nederland is er geen enkele andere manier om aan zoetwater te komen. Dus wanneer je goed nadenkt, is er eigenlijk maar één mogelijkheid: dat water op te vangen, te bufferen en het in de zomer te gebruiken. Water uit grote sloten halen kan in Zeeland ook niet, want daar stroomt voornamelijk brakwater. Land- en tuinbouworganisatie ZLTO denkt na over een structurele oplossing. Enerzijds pleiten wij daarom ook voor extra aanvoer van zoetwater vanuit het hoofdwatersysteem. Dat kan bijvoorbeeld vanuit het Volkrakzoommeer. Er zijn ook plannen toe. Anderzijds kan het met waterleidingen zijn. En dat is wel iets waar we zeggen als ZLTO, waar we nu ook met een coalitie van een aantal partijen aan willen werken om die zoetwaterbeschikbaarheid op de bedrijven echt te verbeteren. Maar voor het zover is, zijn de telers dus nog afhankelijk van zoet water dat uit de lucht komt vallen. Ten Kate verwacht dan ook dat er de komende jaren veel waterbassins bijkomen. Je ziet het echt dat het zeker bij de fruittelers, dat het gewoon echt op grote schaal nu wordt aangelegd. Nou ja, het is natuurlijk gewoon een mooie manier om meer bedrijfszekerheid te hebben. Dankzij zijn waterbassin kan Van Hekken komend voorjaar voor het eerst beregenen tegen nachtvorst. Hij hoopt dan ook op volle kisten appels en peren. De provincie Zeeland is ondertussen al jaren bezig met een deltaplan zoetwater. Om te kijken hoe ze de boeren kan helpen aan zoetwater. En daarbij wil de provincie ook kijken naar alternatieve methodes. Zoals bijvoorbeeld druppelirrigatie. In de Zeeuwse ziekenhuizen liggen nu 55 mensen met een ernstige corona-infectie. 13 van hen liggen op de IC. Het totale aantal van 55 is een forse stijging ten opzichte van vorige week. Toen er in totaal maar 33 coronapatiënten lagen in het ADRZ in Goes en ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen. Sinds vorig november zijn deze aantallen niet zo hoog geweest. Ook niet afgelopen voorjaar, toen code zwart dreigde. Zorgzaam en ADRZ kondigden eerder al aan hun reguliere zorg te moeten afschalen vanwege het hoge aantal coronapatiënten. Het Bevrijdingsmuseum in Nieuwdorp is een van de ondertekenaars van een open brief van oorlogsmusea in het land. Daarin vragen de musea op te houden met de coronamaatregelen te linken aan de Tweede Wereldoorlog. Zo dragen antivaxers tijdens demonstraties steeds vaker jodensterren. Zeer kwetsend voor overlevenden van de Holocaust, stellen de musea. Volgens hen zijn coronamaatregelen niet te vergelijken met het uitmoorden van een hele bevolkingsgroep. Traumahelikopters en andere hulpdiensten mogen nog wel landen op het vliegveld Midden-Zeeland. Maar voor andere helikoptervluchten is het klaar. De limiet van 800 vluchten per jaar is bereikt voor het kleine vliegveld in Arnhem-Muiden. Wat niet door kan gaan is het dagelijkse hangen van zaken, onderhoud voor de windmolenparken en bijvoorbeeld het controleren van de leidingen voor de hoogspanningskabels en dat soort zaken. Ja, die kunnen we niet ontvangen nu.
Tot frustratie van de vliegvelddirecteur, want er ligt al maandenlang een vergunning klaar voor 4000 vluchten per jaar. Vervolgens is het aan de provincie om dat luchthavenbesluit te publiceren. Alleen, men doet het niet. De provincie heeft vanmiddag laten weten dat hulpvluchten dus wel door kunnen gaan. De boodschap was: het mag geen levens kosten en ja, daar ben ik wel blij mee. Restaurants in Filipijnen hebben het zwaar nu Vlamingen vanwege coronamaatregelen hier minder snel de grens overkomen. Restauranteigenaar Erik de Bruyne bijvoorbeeld ziet het aantal klanten in zijn zaak halveren. Je hebt een groep mensen die echt schrikt en bang zijn. Er zijn mensen die hun verantwoordelijkheid nemen en die een test doen en die wel positief getest zijn, die niet komen. Maar er zijn ook heel veel mensen die zoiets hebben van ja, jammer, maar in België kunnen we langer blijven zitten, dus daar gaan we naartoe. 90% van de eters in restaurants in Filipijnen komt uit Vlaanderen. Het is met name lastig dat de regels iedere keer veranderen, dat de regels anders zijn dan in België, terwijl je met hetzelfde virus te maken hebt. Dus dat is moedeloos van te worden. Want in België is de horeca gewoon open. Wel zijn mondkapjes en coronapassen daar verplicht. Er staan lange rijen bij de mobiele priklocaties waar je met of zonder afspraak een vaccinatie tegen het coronavirus kunt halen. Zoals bij het ZEP-terrein in Middelburg. Maar niet iedereen daar heeft er evenveel zin in. Dit is hem dan, de vaccinatiebus van de GGD. En dit zijn de mensen die op een beurt wachten om zo'n spuit in de arm te krijgen. Maar sommigen staan er met tegenzin. Ja, eigenlijk omdat je gewoon gedwongen wordt. Oké, dus je voelt je echt gedwongen door de overheid met het beleid wat er is om te zeggen: ik neem die vaccinatie voor dat groene vinkje. Ja, heel erg. Ja, je kan niks meer straks. Tussen de twijfelaars die hun verlaten eerste of tweede prik komen halen, staan er ook mensen die om medische redenen alweer aan de derde prik toe zijn. Maar ook zij hebben soms twijfels. Het voelt wel een beetje oneerlijk, want ik krijg er een. En mensen bijvoorbeeld in Afrika of Roemenië bijvoorbeeld, of dat soort landen, die mensen die hebben sommigen nog niet eens een eerste prik gehad. Dan denk ik van ja, dan zou ik bijna zeggen van nou, geef mijn prik dan maar aan iemand daar. Maar ja, goed, zo werkt het natuurlijk niet. Toch ziet de GGD de populariteit van deze en andere mobiele priklocaties als een groot succes. Ja, ik denk dat we echt wel trots mogen zijn op wat we zeker met het Vijfmazigen, want dat is hoe we de pop-up en de bussen noemen, bereikt hebben. Al was het in het begin wel even wennen. Het is anders dan wat we gewend waren, maar als ik zie hoe het team dat heeft opgepakt, de creativiteit en met z'n allen samenwerken, ik denk dat het alleen maar hartstikke mooi is. En als het nou gaat regenen, wat gaan jullie dan doen? Ja, we hebben paraplu's en zetten we een tandje bij en zorgen dat er sneller doorgewerkt kan worden. En hopen dat de regen snel stopt. Het werken op zo'n mobiele priklocatie is soms uitdagend, maar vooral ook heel erg leuk om te doen. Maar ik merkte de eerste keer dat ik binnenkwam binnen een locatie, een bepaalde energie, schouders eronder. En dat we echt met iets bijzonders bezig zijn. En dat merk ik nog steeds bij iedereen. En het is gewoon hartstikke gaaf. Desondanks gaan sommige van die vers gevaccineerden er niet met een lekker gevoel vandaan. Nee, niet helemaal. Nee. Maar ja, het is niet anders, denk ik dan maar. En tot nu toe zijn er zo'n 11.000 mensen in Zeeland ingeënt via zo'n pop-up locatie of via zo'n vaccinatiebus. Het zijn cijfers om van te schrikken. In 2030, dus relatief snel, is er in de zorg in Zeeland een tekort van ruim 2000 medewerkers. Er wordt daarom fix ingezet op werving van jong en oud. Op het Hoornbeek College in Goes is er een speciale opleiding voor herintreders. Dus als 40-plusser terug de schoolbanken in. En waar wijst dat gele op? Ontsteking? Ja? Hoeft niet altijd een ontsteking te zijn, hè? Gele bos. Praktijkles op het Hoornbeek College. Deze week in het teken van wondverzorging. 10 vrouwen behalen hier binnen een jaar hun diploma verzorgende IG. Verpleegkundige, zeg maar. Erg leuk om hier op school te zijn. Ik vind het eigenlijk wel te doen, ja. Dus, ik had het erger verwacht, maar ik vind het heel veel meevallen. Als ik dat zie, ja, ik zou dat aan de arts laten zien. Allemaal hebben ze ervaring in de zorg. Velen zijn jaren terug gestopt vanwege het drukke gezinsleven. En nu is er weer tijd om het werk op te pakken. Kinderen zijn nu wat ouder, dus dan is er ook iets meer rust en ruimte in je hoofd, zeg maar, en ook thuis om dit te doen. Dus dit was lange tijd geen optie voor mij. Dit is de 3e lichting. Alle studenten combineren 1 dag per week opleiding hier met werken in een zorginstelling. Ze zijn gedreven. Het is ook heel spannend.
En ook een stuk onzekerheid zie je ook wel. Wat je ook alweer bij de jongere studenten ziet, dat zie je ook alweer bij de oudere studenten. Maar ze zijn natuurlijk enorm gemotiveerd en ze hebben heel veel werkervaring en levenservaring. En daar kan je natuurlijk heel goed gebruik van maken. Ze zijn heel hard nodig. Over minder dan 10 jaar, in 2030, zijn er in Zeeland ruim 2000 nieuwe medewerkers tekort voor de zorg. Niet alle studenten houden het vol. Het is pittig. Reken op 8 uur studiebelasting thuis. In een week dat er een lesdag is, dan komt die lesdag daar nog bij. Verder zijn ze natuurlijk in de praktijk toch 8 à 10, soms 16 uur aan het werk. Dat in combinatie met een gezin is natuurlijk wel iets, toch een stevige aanpak. Ze moeten flink aan de bak dus, maar het plezier van het leren overheerst. Maar gewoon meer de verdieping erachter. Dat vind ik vooral erg fijn, omdat je dan op je werk ook iets steviger in je schoenen staat. Ja, dat ik toch nog aan het leren ben en dat ik alles nog bijleert. En dat had ik eigenlijk niet van mezelf verwacht dat ik dat nog zou kunnen. 33 herintreders hebben inmiddels hun diploma. En deze 10 hopen dat eind dit schooljaar te ontvangen. In de studio Krijn Verhagen. Meneer Verhagen, u bent van Via Zorg. Hè? U probeert samen met allerlei zorg- en welzijnsorganisaties dat personeelstekort aan te pakken. Nou, u kan aan de bak, hè? In 2030 2100 mensen tekort. Hoe gaat u dat doen, behalve deze herintrederscursussen? Nou, dit is een heel mooi voorbeeld wat in samenwerking met de zorgopleider en met werkgevers en met werving voor nieuwe mensen, van de herintreders. Zo komen er ook projecten voor zij-instromers. We bieden de mensen ook die van werk willen veranderen, zij willen instromen vanuit de ene sector naar de andere, bieden we ook een loopbaantraject aan gratis. Sterk in je werkproject heet dat. We zijn ook op zoek naar mensen te werven in het buitenland om een tekort ook op te lossen. Je kan ook aan de andere kant denken van niet alles gaat met personeel opgelost worden. Maar ook dat we bezig zijn met robotica, met andere vormen. De zorgrobots die je tegenwoordig wel eens ziet. Ja. Klopt, ja. En aan de andere kant ook op welke manier kunnen we met elkaar, ook als ieder individu, de bevolking in Zeeland, ook kijken op welke manier we de zorgvraag ook op een andere manier kunnen inrichten. Maar ook wat bedoelt u? Onder andere door meer gericht te zijn op preventie, om te kijken op welke manier de behoefte aan zorg ook een stukje naar beneden gebracht kan worden. Of bijvoorbeeld, mensen gaan ook langer thuis wonen, waardoor ook een groter beroep gedaan wordt op de mantelzorg en de familie. Mantelzorgers. Ja. U noemt een hele hoop maatregelen op. Wat worden nou de komende jaren de belangrijkste, denkt u? Het komende jaar wordt belangrijk om te kijken van, zijn er nog meerdere projecten te bedenken, zoals dat herintredensproject bij het Hoornbeek College, zij-instromers. Dus gewoon kijken wat voor mensen uit alle hoeken en gaten. Klopt, ja. Meneer Verhagen, dank u wel voor uw toelichting. Dank je wel. Door de zon leek het een heerlijke herfstdag. Maar met de noordoostenwind en een temperatuur van 7 à 8 graden was het toch eigenlijk best guur. De komende dagen worden iets warmer, maar dan ook meteen wat regenachtiger. En straks nog een lang weerbericht voor Zeeland. Tot zover het nieuws. Nog een hele fijne maandagavond.